Joeri, welkom terug bij de club. Ja, dankjewel. Dankjewel, Stijn. De mensen in Venlo die kennen jou al, want je speelde hier enkele seizoenen geleden al. Ja, waarom ben je teruggekomen? Ja, waarom ben ik teruggekomen? Ik kreeg eigenlijk onverwachts een belletje uit Griekenland dat ik weg mocht. En toen heeft mijn zakennemer eigenlijk heel snel contact opgenomen met VVV. En VVV die schakelde gelijk door. En toen heb ik een goed gesprek gehad met de trainer en met Stan. Het sprak me wel aan, aanvallend voetbal. En toen waren we na 3 dagen of zo wel rond. Dus VVV is gewoon een mooie club. Mooi stadion. Dus zodoende. Het is dus allemaal heel snel gegaan. Je komt dus terug op het oude nest, als we dat zo mogen zeggen. Hè? Ken je nog jongens die er destijds bij jou in de selectie speelden? Ja, ik heb met Danny Post heb ik toen gevoetbald. En Delano van Krooi ken ik. En Sven Brake ken ik ook. Maar die voelde er toen niet. Maar ik denk dat de enigste Danny moet zijn. Ja. Je zegt net, ik kreeg een belletje vanuit Griekenland. Je speelde bij Xanti afgelopen half jaar. Ja. Hoe beviel dat? Ja, ik moet zeggen, het beviel erg goed. Dus niet dat mensen denken dat hij mee was, maar het beviel heel erg goed. Grote club, mooie club. In het buitenland weet je het nooit. Van de 30 spelers mochten er ineens maar 3 blijven. Ze stuurden zo 27 de laan uit en daar zat ik ook bij. Wat heb je daarvan geleerd, van dat half jaar in het buitenland? Ja, toch wel veel. Mooie dingen meegemaakt. Alle uitwedstrijden gevlogen. In 4 maanden tijd meer dan 25 keer gevlogen. Ik ben 30, dus voor mij was het nog een mooi avontuur om mee te nemen. En wel een kort maar krachtig avontuur, een kleine 5 maanden. Dus nu ben ik weer terug en het voelt weer fijn om thuis te zijn. Dus terug in Nederland, lekker dicht bij mijn stadje, Weert. Dan is Joeri Schrooy op zijn best. Normaal gesproken wel, ja. Je staat bekend voor je mooie goals, je juweeltjes. Stond ook in het persbericht. Ja, ik heb het gezien. Ja. Gaan we die zien in Covebo Stadion de Koel? Daar ga ik wel vanuit. Dus klopt. Wel mooie goals gemaakt. En ik hoop dat ik dit seizoen in het stadion van VVV ook zulke mooie doelpunten mag maken. Dan willen we die graag zien. Heel veel succes. Ja, dankjewel.